Je is al reeds zo funny. Nou ja, toe. Welkom hier bij Saris RBEE. Is dat iets fout? Nee, I like that. Dat is het? It's like it. Ja, dat is perfect. Ja, maar voor ik zeg ik zo. Hoe betaal je kaart of contant? Dat zal content wees. Hey, waarom niet dat? Contant nog als je dat in die patit krijgt. Kan ons later in waarin. Daar zei mevrouw. Daar is wonderlijk. Mevrouw, is je hele bedrag vol? Ik kan geruststellen? Ach nee man, hoe zal ik dit wel doen? Ons vrouwen vertrouwen ons elkaar of wat zeg ik alles? Oh, dat is Nessie daar. Ja, dat is Mag Nessie. ik vragen, wat kan die badkamer is? Nee, kijk meneer, die kamer van Jelle is een executively, presidentially, exclusively room. Want we jullie spatie geven tussen je badkamer hier en niet. Je toilet is binnen in je huis. Zo Jelle is meer als welkom om daar binnen te komen gebruiken. Want hier bij Sari, ze RBEE, het is allemaal family. Zo jullie kunnen binnen komen, P-E-E. Samen ons. Ons. Ja. Wie allemaal blij met in je huis? Oh, zo lekker mijn kleinkind en ik en hij lijkt. Is op pas zeer leuk. Je hebt me verkeerd verstaan. Je hebt me verkeerd verstaan, man. Ik is amper zeker je het gezegd dat binnen leuk. Ja, mijn man. Zo hij dood? Ik weet. Hij is helemaal dood, die mevrouw. Hij leerde daar elke dag aan doen. Niks anders. Zoals de leren. Niks werk meer. Handen kan niet vatten, voeten kan niet staan. Dat kan hij niet zijn. Maar wat ik probeer te zeggen is, hij leerde daar mevrouw. Elke dag doen hij niks. En ja, leren ze leuk. Waar je check uit de receiver morgen, had ik jullie al gezegd. Wat zie je hier? Is dat te laat? Ik is vroeg wakker, ik kan vroeg gaan, mevrouw. Nee, mevrouw, eigenlijk is 7 uur hopeloos te vroeg. Is hopeloos te vroeg. Meneer, hoe laat wil jullie aan mijn plekje gaan? Kijk, gewoonlijk is check uit 10 uur bij een ander hotel en Het gastenhuizen. least. Wel, die zie het liefst gasthuizen of hotel en die Sahara is de RBEE en die check ons hier weer uit. Oké, hoeveel gasten het al van tevoren hier oorgebleven bij Sarische BEE gasthuis? Mevrouw, ik had het koningin willen gezegd, bij je geluk. Nou, zei, meneer, wat, wie is je nou weer? Frana. Frana, nou, zei, bij je geluk, jullie is mijn eerste gast, dus bij je lucky. Zo het Kan, nog geen gasten van tevoren aan oorgebleven. kan ik net vragen, hoe lang bestaan die bezigheid al? Een paar weken? Een maand? Oh, meneer, dat is een beetje moeilijk. Gezien, een dag. Het is vandaag ook gemaakt. Maar wil je wat, nee? Oh, het gaat nog wel al die dingen niet. Die vroeg zeer weer uitgaan en allerlei type dingen. Die kom ik zeggen, wil je wat, nee? Ik heb het idee. Je kan 9 o'clock uitchecken als je de klaar schoongemaakt hebt. Dan gaan we beter werk. Wie moet schoonmaken? Moet ons zelf schoonmaken? Mevrouw, dat moet mensen doen. Vooral vrouwmensen. Van wat een verloze plek veel. Mevrouw, om eerlijk te wees, je hebt een paar onredelijke regels. En op hierdie stadium is ek nie seker of ons hier wil oorslaap. Nee, ek stem 100% saam. Die check-uit-tyd is vir my hopeloos te vroeg. En die self skoonmaak? O nee, mevrou. Skamie. My man, kry die geldjie. Gee maar ons sente, dan is ons weg. Wat is nou zo snaaks? Oh, meneer, gaat jullie zo aan mijn trip vallen? Ons verstaan nog glad nie. Nee, dat was net jokes. Ik maak net jokes op die dingen. Ken jullie die comedy bij TV niet? Die van die mensen zo maken van die grappen. Ik zie er een stagje. Jullie kan blij zo laat van jullie willen. Leer laten. Eindelijk kan jullie blij jullie willen ook. Het was een meter. En moet nog even schoonmaken. Los het zoveel. Marina is haar werk. Wie is Marina? Marina is mijn kleinkind en ook die cleaner van die company. O nee, dan is het 100%. Dis afgespreek. Nou ja, toe. Mevrouw, jullie moeten lekker slapen. En jullie kan zien of jullie bij moet kijken. Bij moet schoongemaakt willen, nee? Ons sien is baie pragtig mooi skoongemaak. En ek weer eens jammer. Ja. Ons travelplanne het heeltemal anders uitgedraai. Meneer, die dingen gebeuren, maar tenminste is het nou hier zo, nee? Geniet het. Hey, Jenne, sal jy ons verskoon? Het ons maar nou insettel van hierdie trippie was vir jou lank. Mevrouw, natuurlijk, kom, geniet Dankie, jullie. man, dankie. Je zet jullie aan de Tot dek, maar ziens, gaan, tot nee, jullie moeten ziens. lekker slapen. Tot ziens. Alright, en wat ik als jullie gezegd, als jullie willen toilet gebruiken, kom aan huis toe en geen zo een kopie. En dan maken ze willen op, ons ook op toiletpapier bij ontvangst, 7 rand een stukje. Geniet aan, kom bij. Ai, vader, die Frana. Wat was dit? Hallo jullie, zo was Sahara hier van de Karoo. Dank dat jullie hier de video gekeken hebben. Remember om te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.